Goedenavond, dames en heren. Moreno Ravenberg hier. In deze opname, in deze video, zal ik het hebben over de demon Pazuzu, in werkelijkheid de Heidense God. Dus ja, laten we direct beginnen. De onderzoeksbestanden volume 22 Pazuzu. Zoals ik voorheen vermeldde, begon ik weer geesten te onderzoeken. Dus geesten die de mogelijkheid of capaciteit bezitten, de eigenschap bezitten om het weer te beheersen. En de eerste die ik in de gaten had gehouden en meegemaakt had na het lezen van iets ergens over hem was Pazuzu. Kortom is hij een Assyrische of Babylonische demonische god die zich specialiseert in het veranderen van het weer, stormen, droogte, etc. en bescherming van kwade geesten of tegen kwade geesten. Pazuzu is Saturnisch van aard, correspondeert met Steenbok, specifiek 23 graden in Steenbok. Dus hij is Saturnisch in de zin van dat is een corresponderende planeet. En het horoscoopteken waar hij aan gekoppeld is Steenbok. En hij heeft een hint van waterman in zich. Dus ja, in zijn geheel Saturnisch, gedeeltelijk Steenbok, of voor het grootste gedeelte Steenbok en gedeeltelijk waterman. 20 graden in waterman wel te verstaan. In dit geval dient ze vroegere, eerdere attribuut voor het beschermen en verdrijven van kwade geesten en de laatste voor weersomstandigheden. Ik heb zijn krachten getest door hem op te roepen en hem te vragen om regenval in mijn omgeving te verminderen, omdat het meerdere keren per dag zwaar regende. Ik had 2 weken in gedachten, maar hij zei dat een week het beste is dat hij voor mij kon doen onder die omstandigheden, onder de omstandigheden in de tijd dat ik hem opriep. Regen is geleidelijk afgenomen en de laatste 3 dagen zijn helemaal vrij van regen met heel mooi weer. Ik ben tevreden en vind deze operatie daarom een succes. Mijn divinatielezingen, dus informationele lezingen, die als weersverwachting dienen, in de zin van wat je kan verwachten in de omtrent de resultaten die je geest teweeg gaat brengen. Wanneer eentje oproept als tovenaar, dat is een divinatielezing. Hebben aangetoond dat ik mezelf te ver stoot en het feit dat hij me vertelde dat 2 weken niet uitvoerbaar is, bevestigt dat. Dus ik vroeg in feite meer dan ik zou mogen vragen. In ruil voor hetgeen ik een bood in de vorm van offergaven zoals tegenbetaling of tegenprestatie. Wat de verschijning betreft verscheen Pazuzu en heeft tijdens het ritueel 2 vormen aangenomen. Zijn standbeeld en die van een Zulu-krijger. Een Zulu-krijger is een Afrikaanse stereotypische krijger die schild en speer in hand heeft en geheel naakt is, uitgezonderd de kruisregio en voor de rest heeft hij ook andere traditionele Afrikaanse drachten zoals veren en andere ornamenten omtrent zijn lichaam. Dat is een Zulu-krijger. Hij sprak met een harde stem voor het standbeeld en net als een gewone Afrikaanse man voor de strijder. Wat mij een beetje irriteerde is dat hij in zijn krijgervorm veel bewoog en rondliep. Zijn energie voelde heidens aan en herinnert mij aan het feit dat ik met de heidense God te maken heb. Maar het was sterker dan ik van goden gewend ben. Het resultaat is natuurlijk zoals altijd belangrijk en dat was aanwezig. Heel leuk en dank je Pazuzu. Ik zal het zeker in de gaten houden of in gedachten houden voor gerelateerde zaken, ondanks het feit dat je mijn nummer 1 keuze niet bent. PS, er werd geen zegel gebruikt omdat ik van niemand weet die een zegel gebruikt en hij vertelde me dat het niet nodig is. Dus ja, dat is dan zo'n beetje omtrent deze geest. Lang verhaal kort. Het artikel legt zichzelf uit zoals altijd. Pazuzu is, sommige mensen zullen Pazuzu ook kennen in de Amerikaanse film The Exorcist. De iconische film The Exorcist over een demonenuitdrijvende priester en de geest die het kleine meisje die bezeten was van een demon, dus zo'n beetje de demon, werd aan Pazuzu geattribueerd, maar in werkelijkheid is dat niet het geval. In werkelijkheid is Pazuzu een Assyrische en Babylonische demonische god die zich specialiseert in de zaken die ik heb vermeld, specifiek omtrent het weer, stormen, droogte en bescherming tegen kwade geesten of kwade invloeden. De reden daarvoor is dat de Assyriërs of de Babyloniërs Pazuzu als een slechte geest zagen, niet als een demon, maar ze zagen hem als een duistere god. Natuurlijk is hij een zelf gecreëerde god. Zie Heidense goden als u de video omtrent Heidense goden of de opname die ik heb gedaan in die
in die video, of wacht ik gewoon, pardon, wacht ik gewoon op het eindscherm en ik zal die maar koppelen in de laatste 20 seconden van deze video. Kunt u daarop klikken als u een uitleg wil in detail over heidense goden en hoe ze tot stand komen. In ieder geval, heidense goden, lang verhaal kort, zijn zelfgecreëerde geesten. Ze zijn over het algemeen, zonder dat hun volgelingen het wisten, zijn ze zelf door die volgelingen gecreëerd. De volgelingen hebben die goden gecreëerd per ongeluk, bij wijze van spreken, als een manier om uit te leggen, om een verklaring te kunnen vinden voor dingen die ze zagen die hun te boven gingen, zoals natuurverschijnselen, etc. In ieder geval was Pazuzu een van ze bij deze twee beschavingen, de Assyriërs en de Babyloniërs. En zij zagen hem, in hun boekje was hij ook een duistere geest. Hij was een donkere god, hij werd gezien als een god van de onderwereld, etc. Maar hij werd toch aanbaden omdat hun logica was, hey, als deze vent voor alle negativiteit kan zorgen, kan hij ons ook beschermen tegen deze negativiteit. Het is gewoon reminiscent van het gezegde, de vijand van mijn vijand is mijn vriend, iets in die zin. In ieder geval was hun logica dat, weet je, ze denken als deze voor alleen maar onheil kan zorgen, kan hij ons ook, als wij hem aanbidden en wij in een goed plaatje bij hem komen te staan, kunnen we ons ook beschermen tegen zijn wraak, bij wijze van spreken. Het is een ironische band, maar ja, om eerlijk te zijn, christenen heeft dezelfde soort band, maar op een heel andere manier in ieder geval. Dit is gewoon bij wijze van spreken. Ja, in ieder geval. Dus dat kan Pazuzu doen als god. Hij is een heidense god en de specialiteiten zijn verdrijven van boze geesten, bescherming bieden tegen kwade invloeden en alles dat met het weer te maken heeft en zo'n beetje vruchtbaar, alles wat te maken heeft met de aarde, vruchtbaarheidsgewijs. Dus storm, regen, chaos, noem maar op. Alles dat vernietigende macht bezit. Vandaar zijn attributen. Saturnus is een van de planeten die daarvoor bekend is. Die bekend is voor tegenspoed en een hard leven leiden in de zin van veel tegenslagen tegenkomen. En vandaar, Pazuzu is puur Saturnus en hij correspondeert aan steenbok voor het grootste gedeelte, voor 70%, en de resterende 30% is waterman. En ik heb al uitgelegd toen ik het artikel oplas waarvoor die zijn. Ik had als experiment Pazuzu opgeroepen, het was een aantal jaren geleden, 2017, dus 3 jaar geleden. En ik herinner me nog, de omgeving waarin ik me bevond, specifiek mijn woonomgeving, de regio waarin ik woonde, het regende vaak, tot irritatie toe. Het regende op zijn minst 3 keer per dag en binnen die omgeving was dat nogal veel. Over het algemeen is het droog en is het nogal warm. Was het nogal warm in die omgeving, dus 3 keer per dag stortregen voor een week lang was echt iets van, wat gebeurt er nou met het weer? En ja, ik was het gewoon niet verzat en ik heb gewoon een kleine offergave gemaakt in de vorm van 1 middagmaaltijd aan Pazuzu. En ik vroeg hem voor mooi weer, zoals ik in het artikel vertelde, voor 2 weken. En hij zei me nee. Hij heeft me gezegd, het beste dat ik je kan geven is 1 week. En ja, Pazuzu verschijnt, zoals ik zei, als een Zulu-krijger, dus een traditionele Afrikaanse speerman. Of een standbeeld. Weet je, je hebt een standbeeld van Pazuzu. Als je gewoon standbeeld Pazuzu opzoekt op het internet, ga je hem direct vinden. Een klein stenen standbeeldje van Pazuzu met zogeheten vleugels, etc. Een soort demonisch-achtig uitziend standbeeldje of een minaret, poppetje, iets in die zin. Ja, en dat is de algemene verschijning. En ja, in het begin had ik niet echt veel hoop voor het ritueel, maar ja, ik vestig over het algemeen geen hoop, omdat ik altijd werk met het ergste geval scenario. Het ergste geval is dat weet je, het niet lukt of dat het project faalt, maar belangrijk is dat het de moeite en de tijd waard was van het proberen. Of het was de moeite van het proberen waard. Dus ik heb dat gedaan en in de eerste 2 dagen zag ik nog geen verandering. En ik dacht bij mezelf, oké, het ritueel heeft gefaald dus. Oké. En de 3e dag begonnen dingen te veranderen en op een onnatuurlijke wijze.
Ik had duidelijk de weersverwachting bekeken. En het zou alleen maar regen worden voor de komende week. Alleen maar regen. En bij de derde dag was de regen volledig gestopt. Geen wolken meer, niets. Het weer was ideaal. Het ideaalste weer dat ik ooit ben tegengekomen. 25 graden buiten, geen wolkje aan de lucht, de hemel is helemaal blauw en de zon scheen. Maar niet zo fel dat, weet je, dat je hem voelt, dat je lichaam voelde branden. Nee. De zon was op een aangename manier, het was koud buiten, maar niet te koud. Dus het was echt, in het Engels zegt men picture perfect weather. Het was echt het perfecte weer, of de perfecte weeromstandigheden waar je maar voor kan vragen of om kan vragen. En ja, ik was heel tevreden en dat hield echt vol. Sorry, dat is mijn ringtone. Ja. Ik was echt tevreden en ik had ook opgemerkt dat de weersverwachting plotseling veranderd was. Elke website die ik bezocht, die een weersverwachting doorgaf voor die locatie, voor mijn locatie, was helemaal veranderd. Alle weersverwachtingen voor de komende week na de derde dag waren voor het ritueel echt regenachtig. Weet je, alleen maar regen, bliksem, donder. En na het ritueel, op de derde dag na het ritueel, was het alleen maar zonneschijn, ideaal weer. Geen wolk. Dus dat is geen toeval, weet je. Dat kan helemaal niet. Dat is iets dat, ieder zou me zeggen, ik heb dat voor het eerst gehoord. Ja, dus dat kan gewoon niet. Dus ja, het ritueel was een succes en ik was er heel tevreden mee en ik ben er tot de dag van vandaag nog steeds er heel tevreden mee. Ik had wel opgemerkt dat het ritueel van mij nogal veel energie vergde. Tot het punt waar ik langer dan gewoonlijk sliep. Ik sliep 8 tot 12 uur per dag in plaats van de gebruikelijke 6 uur. Die ik over het algemeen maar nodig heb. Ja, en dat gebeurt over het algemeen wanneer je met geesten werkt als tovenaar of magier. De resterende energie die nodig is om het doel of objectief te bereiken, zullen ze meestal aan jouw eigen astraal lichaam aantrekken. Dus aan jouw geest, bij wijze van spreken. En je gaat dat opmerken in de vorm van extra moeheid en dergelijke. Dus ja, dat was hem zo'n beetje. En ja, voor de rest is er niets anders te vermelden. U kunt het artikel raadplegen. U kunt het eindscherm bekijken en de video omtrent Heidense code bekijken als u wil, die verschijnt op scherm. En in het artikel gaat u zelf ook een Nederlands artikel zien die doorleidt naar Pazuzu, specifiek via snelkoppeling. En dan kunt u die zelf gewoon doornemen. Het is nog een klein gedeelte, maar ja, het is de moeite van het lezen toch waard. En het staanbeeld van Pazuzu is zelfs daar ook in afgemeld. Ja, dus dat was hem zo'n beetje. Bedankt voor het bekijken en tot de volgende keer.